Lief Flarinne en Flarissen, morgen even uw serieuze aandacht. Het is voor de SAP hoogst ongebruikelijk dat we teruggriepen op het wat we het vorig jaar al hebben gedaan. Er is ook een fragment van de Bokkeriersfilm die we het vorig jaar hebben gemaakt ter gelegenheid van het aftreden van Sjoerd ten Eerste. Zoals gewet werkt Sjoerd bij de Bokkerier. Maar Jos, we hebben toch echt niet zien aankomen wie we in januari met ons allen de film hebben gespeeld en klaargemaakt. Wat toen ons zou weer voorkomen. Inderdaad, Ivo. Beste Flarinne en Flarissen. In de film zag je de heerboer Jos Vrome. Jos is 1,5 maand nadat we deze film gemaakt hebben op 69-jarige leeftijd ons ontvallen. En of dat nog niet genoeg was, is ons Henry Jansen ook in deze film te zien als generaal van de Chutterie 4,5 maand nadat we deze Bokkeriersfilm hebben gemaakt op 63-jarige leeftijd ontvallen. En Jos, alle twee hebben we erover nagedacht. Zou dat dan toch een Bokkeriersvloek zijn? Maar dat is niet. Ik weet het niet, Ivo. Wat ik wel weet, is dat zowel Jos als Henry in deze grote zaal van Adenhof een zeer indrukwekkende afscheidsdienst hebben gehad. Dat verdienen echt iconen hoog. Klopt, Ivo. Leef Flarinne en Flarissen, omdat we niet meer de tijd hebben gehad om met SAP beide kanjers te kunnen bedanken voor hun bijdrage aan ons film, willen we dat vandaag alsnog postuum doen. We zijn dan ook ontzettend blij en vinden het zeer dapper dat beide partners hier aanwezig zijn. We gaan geen minuut stil te doen, maar vragen u om te gaan staan en te klatschen voor Jos Vrome en Annemiek van Hout en voor Henry Jansen en Tine Jansen. Merci allemaal.